Welkom bij weer een nieuwe F1 2021 regensetup. In deze video deel ik mijn Monaco regensetup waar ik na veel aanpassingen een goede regensetup heb gemaakt. Veel setups hebben naar mijn mening te veel onderstuur in de regen op Monaco en met deze setup heb ik dat op kunnen lossen. Laten we meteen gaan kijken naar de setup. We rijden met 11-10 vleugel in de regen. Ik heb 10 achtervleugel, zodat ik iets meer rotatie heb in de bochten. En ook aan de achterkant van de auto is deze setup nog steeds erg stabiel. Vind je de achterkant toch nog iets te losjes, dan kun je ook voor 11-11 vleugel kiezen. Het differentieel staat op Monaco op 85 en 56%. 85 voor on-throttle, zodat je met meer vertrouwen op het gas kan gaan. En 56 voor off-throttle. Dit zorgt ervoor dat je niet te veel overstuur hebt midden in de bocht en hierdoor met iets meer snelheid en vertrouwen door de bochten kan gaan. Camber en toe is rechts, links, links, links. Dan de ophanging, deze staat op 1.3, 5.1 en 4.5. Remmen heb ik op 96 en 57% staan. Ik had met 100% dat mijn remmen erg snel blokkeerden, dus daarom 3 tikjes lager. En dan gaan we door naar de banden. Deze staan op 22,2 voor en 23,1 achter. Heeft deze setup jou geholpen? Hit dan de like button en abonneer als je nieuw bent voor meer F1 2021 video's. Dan gaan we nu kijken naar mijn hotlap. Zoals vaker gezegd ben ik niet de beste regenrijder en heb ik echt een goede setup nodig om goed te presteren in de regen. En met deze ronde heb ik een tijd rond de 200ste plaats op het leaderboard gereden waar ik blij mee was. Eigenlijk ging de ronde dus best goed. Alleen de bocht voor de tunnel neem ik iets te voorzichtig. Daar verlies ik nog wel een 1,5 tiende. En dan de beruchte bocht waar Charles Leclerc hem dit jaar in de kwalificatie in de vangrail reed. Daar verlies ik nog zo'n 0,3 seconden. Er zit dus nog veel meer tijd in deze setup. Maar over het algemeen was ik dus vrij tevreden met mijn ronde. Het blijft namelijk een uitdaging om op Monaco in de regen te rijden. Rem je ook maar een halve meter te laat, dan eindig je in de muur. Ook is op je gas gaan erg tricky op Monaco. Zo vond ik voor mezelf dat shortshiften weer erg belangrijk was. Je hebt namelijk veel langzame bochten op Monaco. En dan bij het uitkomen daarvan won ik meer tijd door te shortshiften naar een hogere versnelling. Dan proberen in een lagere versnelling op te trekken. Dit resulteerde voor mij in veel fouten en aanrakingen met de vangrail. Dus daarom werkte shortshiften voor mij hier op Monaco weer erg goed. Daarnaast probeerde ik het ook gewoon rustig te rijden en niet op mijn limiet te rijden. Als ik dat probeer, dan maak ik namelijk veel onnodige fouten. Daarom probeer ik er wel altijd snel te rijden, maar niet op mijn limiet. En na een paar rondes en fouten komt je limiet ook steeds verder te liggen, waardoor je automatisch sneller wordt op Monaco in de regen. Dit was mijn regensetup voor Monaco in F1 2021. Heeft deze video jou geholpen? Hit dan de like button en abonneer als je nieuw bent voor meer F1 2021 video's. Bedankt voor het kijken.